Als godverdomme een lieve hond, jongen. Als die rooi zie, dan maak ik kapot, verrekte kut. Kan die gek zijn of niet? Verrekte mongo! Chinees? Bami! Wat? Bami en koepoe! Wat zoetje, jongen? Hé? Hoe lang? Houdoe! Godverdomme, lekker godverdomme. Jij kan zeker geen Willy, of wel? Wel, jongen. En dan moet het doen dan? Het in een godverdomme Hyundai gedaan, die kut. Jongen, die schotel is kapot. Godverdomme geen zender ontvangen, jongen. Kijk hem gewoon. Ai, terug naar boven, kut. Zo. Godverdomme, echt een grote kut. Wat een knoepert. Wat een homo, joh. Mietje. Net zolang met een scheenbeen tegen een betonnen paaltje aan het trappen, net zolang dat ze niks meer voelen. Die gasten die kennen trappen, jongen. Echt, die trappen zo'n brommenvreemd krom. Jujutsu. Taekwondo, jongen. Jujutsu, ben jij gek? Dat neet, hè? Die had de gele band en daarna had hij alles zelf geleerd, jongen. Taekwondo, ja. Een schroef!